Tolve deelnemers in de ZZ-klasse die vooral het parcours verkennen. Het is de tweede ronde, maar zo winnen er maar 3 deelnemers foutleers rondgaan. De eerste daarvan weer Peter van der Leij van Watten. Mooi Wometa. Hier neemt ze de laatste hindernissen en ze bedoelt mooi Wometa foutleers. Ja, mooi gedaan, Petra van der Leij. Dubbel 0. De tweede mooi 0 strafpunten is Volkert Kelderman van de Driewouden. Mooi Wintervee. Slaagt het hij erin om foutleers te blouwen, dan binnen we wis van een barrage. En Kelderman jet poer best roem mooi Wintervee. Een nieuwkomeling van de Hingst Perion. En hij houdt de 0. En dus komt er een barrage. Hester Klompmaker mooi ME. Zij wie ek foutleers in de eerste ronde. Deze 8-jarige Mary is een ier in het bezit van Hester. En Verlien hier starten ze mooi ME. Een nieuwkomeling van de Hingst Solitair in de klasse L. En hier van het winter oer naar de klasse Z. En nu al in de ZZ-klasse. Waar die meestal de correcte kampioenschap voor het thuispubliek in Boetenpost. Maar ek Hester Klompmaker is mooi 0 strafpunten terug naar de barrage. En dan wordt het parcours even ombouwd voor de 3 deelnemers. En als eerste mooi dan weer starten Petra van der Leij uit Watten mooi Wometa. Ze docht het een reis te rollen. Eerst de okser. En dan gaat het op naar de stijlsprong. En dan tikken ze de balken om en dat betekent 4 strafpunten voor Petra van der Leij. Dan nog de laatste 2 hindernissen. En dan komt hier een okser volgetrokken, stijlsprong, een dubbelsprong dus. En dan de laatste hindernis. En dan bedoelt Petra van der Leij steen op 4 strafpunten. Volkert Kelderman dan. En dan gaat het op de eerste hindernis van Volkert Kelderman al mis. Maar er 4 foutleers blijven om in de buurt van Petra van der Leij te blijven. Op naar de stijlsprong. En ik liek als Peter van der Leij maakt hij hier de flater. Dat betekent 8 strafpunten. En dan jouwt hij de bruier aan en doch de grootnis aan de jury. Bloedroer, Hester Klompmaker. En die zal bij jezelf denken, ik neem geen risico's. Gewoon beziekje de 0 te houden en daarmee het Friese kampioenschap binnen daarin. Want zelfs in de routinier in deze discipline, daar toek genoeg voor. Tempo loopt net al te heeg. Komt goed over de hindernis. Dat gaat goed. Dan naar de stijlsprong. Met beide vorige kandidaten de flater maken. En dat docht Hester Klompmaker net. De routinier uit Boetenpost is goed onderwijs. Dit gaat goed. Dan komt nou de dubbelsprong. Okser goed en dan de stijlsprong en goed. Dan is zij een heel lang hinder, want ze had nog 1 hindernis te gaan voor dit Friese kampioenschap. En daar gaat ze dan echt royaal oer hinnen. En zo wint Hester Klompmaker het ZZ-springen in Harig. Er stond een pittig parcours, dus waar ik wel een soort fouten maken. Maar het lukte dus draaien om 2 keer foutloos te blijven. En toen moesten we nog even in de barrage. En toen gingen hun keer beide een fout. Dus ik koe een beetje op safe. Maar ik denk, ik kan die fout ik krijgen. Dus waar ik net helemaal op safe te gaan. Dus ik heb mooi een beetje tussenwaai zacht. Van mooi een beetje mijn ritme. Bijvoorbeeld ook alle peren blijven. Ja, en daarom perfect. Echt perfect.